Het is zondag 17 mei en u kijkt naar een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Ze hebben er lang naar uitgekeken, maar vanaf dit weekend mag het weer. De strandhuisjes op de Zeeuwse stranden mogen weer in gebruik genomen worden. Zoals hier in Zoutelanden. Ik zwem iedere dag, zomer en winter, dus ik ben blij dat we nu weer het strand gebruik kunnen maken met het huisje. Hoe belangrijk zijn die huisjes nou voor jullie? Ja, dat is heel belangrijk. Ik woon hier natuurlijk, dus je zet je spulletjes erin en je kan gaan en staan wat je wil. Als het goed weer is, dan ga je. Dan komt er een onweersbui en dan zeg je nou, we zijn weer weg. Er is nog wel een klein probleempje en dat zijn de toiletten. Ja, dat zijn de toiletten. We hebben hier overal openbare toiletten, maar die zijn nog steeds dicht. Dus dat is eigenlijk wel een groot probleem. Hoe lossen mensen dat op? Ja, in het dorp doen ze het, of achter de bosjes of achter de huisjes. Dat is een groot probleem. Hoe lost u dat op? Nou, voordat ik naar huis ga, voordat ik naar het strand ga, goed, even naar het toilet gaan. Maar die mensen die van verder komen? Groot probleem. Ja, en misschien kunnen ze wel van de units neerzetten, ik weet het niet. Mensen die vanuit Brabant of zelfs Duitsland een dagje heen en weer willen, die een paar uur in de auto zitten. En het eerste wat ze willen doen is even gebruik maken van het toilet. Ja, wat zeg je dan? In mijn optiek is het schande dat er openbare toiletten niet open zijn. En nu valt het nog mee, maar ik denk straks als de campings weer allemaal open mogen. Alleen de faciliteiten op het strand die blijven dicht. Ja, dan wordt het een bende die wil je niet weten. En dat is niet hetgeen waarop wij als Zoutelanden of het strand Zoutelanden bekend om staan. Een paar jaar geleden zijn we uitgeroepen tot het schoonste strand van Nederland. Maar als ze nu komen controleren, dan vrees ik ervoor. Om de schade van de afgelopen weken te herstellen werken kappers in Zeeland keihard. Sinds deze week mag er weer geknipt worden. En bij kapperszaak Beunies in Axel zijn ze door de drukte nu ook op zondag open. We hebben natuurlijk zoveel klanten in ons bestand dat we eigenlijk wel genoodzaakt waren om 7 op 7 open te gaan. Om zo de veiligheid voor de klant en voor mijn team te waarborgen. Dat we eigenlijk iedereen in een zo kort mogelijke tijd kunnen helpen. Maar ook in Axel zijn er regels voor de klanten. Zo moet iedereen eerst de handen desinfecteren, zelf de jas ophangen en de looproutes volgen. Daarnaast ontvangt de kapperszaak maar de helft van de klanten. Toen deze mevrouw op de persconferentie van premier Rutte hoorde dat ze weer naar de kapper mocht, was ze blij. Het was verschrikkelijk. Dat was echt... Ik kijk nooit naar een persconferentie, maar dit... Alleen maar voor de kapper ging ik kijken. Oh, ik heb haar zo gemist. Ik ben echt ontzettend blij en ontzettend trots. Ik heb ook een soort campagne gemaakt waarin ik bijna van iedere klant een foto maak met de uitgroei. En je ziet echt klanten die vaak 8 tot 14 weken niet naar de kapper zijn geweest met zo'n uitgroei. En die uitgroei is voor ons een compliment dat de klanten zo lang gewacht hebben om naar de kapper te komen en uiteindelijk weer mooi gemaakt worden door ons. Het eerste Tiny Forest in Zeeland, hier in Kortgene, groeit als kool. Het minibos werd amper een jaar geleden aangeplant, maar krijgt met vele tinten groen al behoorlijk vorm. Nou, hier staat dus bijvoorbeeld een populier en wat we ook veel geplant hebben zijn esdoorns, die kun je hier zien. Je ziet ook hoe goed ze het doen. Er zijn ook esdoorntjes die het met de droogte vorig jaar niet zo goed hebben gedaan, maar die schieten opnieuw uit. Dus laat alles lekker met rust. Hier staat een haagbeukje. Allemaal inheemse soorten. Ondanks de droogte van vorig jaar doen de bomen het prima. Sommige zijn al bijna 2 meter hoog. En ook de insecten die bij zo'n bos horen lijken aanwezig. Als je gewoon zeg maar de ondergrond even omwoelt, regenwormen, je ziet van alles. Kleine mieren, alles zit erin. Een minibos is niet alleen goed voor de biodiversiteit. Het is tevens bedoeld om mensen dichter bij de natuur te brengen. Schoolkinderen krijgen hier natuurles in de buitenlucht. Daarnaast worden er activiteiten georganiseerd voor buurtbewoners. Het gaat er met name om dat wij zoveel mogelijk ook iedereen bewust maken van wat er om je heen gebeurt. Want men vindt het allemaal maar vanzelfsprekend, maar dat is het natuurlijk niet. Want de natuur staat onder druk, hè? In Zeeland zijn 7 tiny forests aangeplant. Dit jaar komt er ook nog eentje in Middelburg. Normaal werkt Robin Kadinski achter de bar in café Het Schuttershof in Middelburg. Maar vanwege het coronavirus zit ze tijdelijk thuis. Om zich niet te vervelen is ze gaan koken. Maar dat liep zo uit de hand dat ze nu een maaltijdservice is begonnen.
Dat was altijd zoveel dat we dachten van ja, dan kan je het beter aan mensen geven die misschien of niet zo goed kunnen koken of een baan hebben en een kindje thuis. Of toch gewoon niet de creativiteit hebben of gewoon het geld hebben om iets luxe uit te eten. Zoals de fantastische restauranten dat kunnen aanbieden. Maar dan wat meer down-to-earth idee erachter. Haar kookavonturen legt ze vast op Instagram. Volgers kunnen dan reageren en tegen een kleine vergoeding een maaltijd afhalen. Zo combineert ze wat ze het liefste doet: filmpjes maken en koken. Mijn moeder was vroeger en is een heel erg fantastische kok. Daar heb ik het denk ik ook al een beetje van. En deed ik al een beetje meekoken. En dat is gewoon uitgedraaid tot een soort van help, mijn vrouw heeft een hobby. Zodra het weer kan, staat Robin weer achter de bar. Maar dat werk zou ze in de toekomst graag combineren met haar maaltijdservice. Nu is dat nog een iets te grote stap voor mij. En in mijn optiek mijn kunnen. Dus ik wil eerst wat ervarener worden in het nadenken over alles. En dan lijkt het me wel leuk om hiermee door te gaan. Maar de manier waarop zou ik eigenlijk nog niet durven zeggen. Dat is een soort van verrassing voor iedereen, inclusief mezelf. Goedenavond mensen. Het werd vandaag weer een stralende dag met weinig wolken en een lekkere temperatuur rond 17 of 18 graden. Er kwam wel af en toe wat stapelbewolking voor en ook wel wat hoge bewolking, zoals op deze foto te zien is, die wel bijzondere structuren vertoonde door de hoge windsnelheden op die hoogte. Vanavond en vannacht hebben we brede opklaringen, ook wat wolkenvelden en een minimumtemperatuur tussen 8 en 11 graden bij een matige zuidwestelijke wind. Ook morgen wordt het een vrij zonnige dag met eerst wel wat wolken, maar later in de dag vanuit het westen steeds meer zon en een temperatuur die komt te liggen rond 19 à 20 graden bij een matige wind uit het westen. En dan de dagen daarna. We houden tot en met woensdag droog en vrij zonnig weer en het wordt ook warmer met temperaturen die gaan oplopen naar 24 of 25 graden. Wel is er een toenemende kans op een aantal buien vanaf donderdag. En tot zover. Hierna nemen de collega's van Trots op Zeeland het over. Voor u een fijne avond.